Dit zal ik even ophangen, want dit is correct bromkaan. Even zien. Ik er even bij. Nou, dat zal ik even ophangen, ja. En als je mij nou vertellen hoeveel het hier hangt, dat weet ik dus net. Het is een verschrikkelijke protte. Honderden stiks hebben we hier dus. Nou, we hebben van alles. Boerenkleding. Mijn zesternkleding zijn ze dan vroeger. Geen corduroy, maar mijn zester. Nou, en politiekleding, bakkerskleding. En dan doe ik het maar wat dicht, een beetje mooi schouwen, dat het al weer dicht zit. Zo, ik ga hier nog wat van die phone. Zo, hier heb ik nog een bochel. Oh ja, dat is krek, want Ja. die stop ik hier daar zo onder. Die kan je daaronder zetten, Ja. ja. Och, heer. Ja, en ik ga nog een paar krukken jongen, van. geweldig. Ja, dat is prachtig. Dit is krek, wat nou? Kobi die komt hier van de Flyerfeesten. En die maakt eigenlijk heel in het oud en zuterig. Nou, en daar maken we wat voor opziekje. Nou, dat heb ik wel. Dus dat komt wel klaar. We hebben van alles van dat spul, dus, dat oude spul. Daar hebben we een hele protte van. Hoofdzakelijk nog eens aan, maar daar zijn wij eigenlijk de enige eigenlijk wel van in deze buurt. Van de Uitlingen, dat wij dat oude woord alle jaar hebben. Nou, krek. Nou, zo dat aan man, dadelijk klaar. De brug en bijtske bochel, die kan... Nou, die pruik moest nog komen, ook. Die hebben in het boekjongen ook, Ja, ja. Wij werken hier met seizen. We zijn alle 6 vrijwilligers. Iemand die naait hoofdzakelijk. Wij prutsen zelf ook wel eens even wat mij. Maar de meeste op het ogenblik iemand van de vrouwen. Maar wij hadden altijd, het is nu van de morgen vrij druk. Maar wij als jong hebben het vrij altijd goed druk. Nou, het is altijd heel gezellig hier. We hebben hier altijd leuke mensen. Verklaarspel is altijd leuk natuurlijk. Nou, we kan ik altijd heel goed mijn man vinden, ook. Ja. Ja. Van alles hebben we hier dus schoon, klompen. We verhieren aan gewoon particuliere mensen. We verhieren in, ik wil van smokings bijvoorbeeld, van deftig spul, hebben ik wel enkele dingen. Nou, van toneel. En de chameleon hebben we een hulprotte van verhierd. Daar hebben we een hulprotte van verhierd. Daar hebben ze een busje vol gehoord hellen. Ja, zuur wel 2 busjes vol. Jawel, zeker. Dit wordt toch een mooi dag, joh? Wat best mooi. Ja, we hadden mooi waar bij de Sinneschien in september. Die mensen dat keren iets geweldigs Ja, van dat doorheen. is toch mooi. Dat is toch mooi, hè? Dag leren. Ja, leren.